Hallo allemaal, mijn naam is Tom en vandaag is het tijd voor een nieuwe aflevering van het Minecraft Update Nieuws. En vandaag is het tijd voor Minecraft Snapshot 15W38A. En vandaag zijn niet heel veel dingen, maar wel interessante en belangrijke dingen toegevoegd. Allereerst, Lightning Strikes zijn nu ongelooflijk gevaarlijk geworden. Want nu, als er bliksem is, laten ze geen kans dat er een paar Skeletal Riders spawnen. Het zijn skeletons die op zo'n skeleton horse zitten met armor aan. En ja, ze kunnen best wel gevaarlijk zijn. Het ziet er heel erg episch uit. Hoe ze dat spawnen weet ik niet precies, maar het gebeurt alleen tijdens het onweer. En misschien is het zo als het onweer een paard raakt of zo. Of ze spawnen random. Als er gewoon een lightning de grond raakt, dan is er misschien een kans van zoveel procent. Weet niet zeker. Want toen ik net ging testen met een summon command, met summon lightning bolt op een paard, gebeurde er helemaal niks. Maar misschien moet het ook echt een lightning ding zijn, dat de code zelf niet via een command. Maar dat zullen we wel voorzien verscheiden. Maar ja, ze kunnen nu spawnen tijdens het onweer. En je kan die paarden nu ook dan temmen als je de skeletons hebt gedood. Bij mij waren ze al getemd, op een of andere manier. En ja, je kunt ze gewoon bereiden, je kunt geen armor aan ze geven. Maar ze zijn wel super awesome, ze zien heel erg eng uit. Wahahaha. En nu zie je in de chat ook als je wolf of als je kat doodgaat die je getemd hebt. Niet alleen als je bijvoorbeeld als hernoemd zijn en niet een pet zijn. Dat zag je sowieso al. Maar nu ook zie je ze als ze geen naam hebben, maar wel je pet zijn. Dan zie je gewoon staan cat, try to swim in lava of zulke dingen. Of wolf, was slain by Tom Scheper. Of iets dergelijks. Je ziet nu gewoon hoe ze zijn doodgegaan. Als ze getemd zijn en als ze niet getemd zijn en wel een naam hebben, dan zie je het sowieso al. Dat is bij elke mob. Maar ja, dat is super gaaf. En de skeletons zijn een beetje rarer geworden. Want nu als ze aan het schieten zijn met een boog. Dan, als ze eenmaal lopen ze heel snel heen en weer en maken een beetje random move. Niet meer dat ze gewoon zo dan gaan lopen, stilstaan en dan dit doen. Je ziet, op een of andere manier zie je mij niet richten. Dat is heel raar. Ik richt nu gewoon. Maar het is nu echt gewoon zo. Dat ze nu gewoon al lopend dat ze dan gaan schieten. Weet je wel zo. Dat is super gaaf. Wat skeletons ook doen is als je probeert hen te slaan met een soort. Dat ze dan een beetje proberen te ontwijken. Dus ze willen echt heel graag nu dat, je met een bow aanvalt. Een beetje moeilijker geworden. Op zich wel leuker dat je ze nu gewoon een beetje een bowfight moet aangaan. En niet een sword fight. Of een axe fight. En nog een laatste ding is dat er nu een nieuwe stat is. Dat is sleep in bed. Die houdt bij hoeveel ticks, hoeveel seconden, hoeveel uren, hoeveel dagen je in bed hebt gelegen in Minecraft. Oftewel, we kunnen eindelijk detecteren of iemand in bed ligt. En dat kan via command blocks. Bijvoorbeeld, je doet de command blocks zo van scoreboard players at A. Of het test for players at A scoren van het bedgedoe is hoger dan 40, ofwel 40 ticks, ofwel 4, of 80, ofwel 4 seconden. En dan zeg je, dan maak je het automatisch dag en dan reset je iedereen zijn score daarvan. Zoiets. Dat is wel super handig. Maar ja, in ieder geval, mensen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.